het mooie vind ik daarom de diversiteit van de sigarenbandjes, de afbeelding echt van de sigarenbandjes, wat erop staat. Want er is eigenlijk net één gelijk. En het is heel divers van wat er al hierop staat. Hier heb je dus een voetballer. En de naam van de voetballer en de club, ja, dat staat er dan achterop. En dan draai ik hem even en dan kun je zien dat het W.G. Andriessen is en die had spelen bij Ajax Amsterdam. Ik heb vroeger ook wel met sigarenbandjes wat bezig geweest. Ik heb ooit er wel eens wat met die. Ik had zich wel inplakt gewoon. Vroeger, maar... hoe lang je dat alleen dan? Nou, ik ben nu 64, dus het zal een jaar of 10 geweest had dat ik daar wat mee nog gaan weer. Dus dan kun je zelf uitrekenen dat er nog een 50 jaar alleen is in die rooi. Maar ik had daar verder nooit weer wat echt mee dienen. En ooit zal ik dat wel eens een keer voortjoen houden die er wel wat mee dienen. Omdat ik er dan op dat moment mee nog van hier. Ja, en als je verlierde, heb ik het dan weer wat oppakt. Maar dit is alleen nog wat groter dan toen ik het destijds bedacht hier. Dus dan heb ik hier ook nog een mooi boekwerkje. Dat zijn net sigarenbandjes, maar de meeste van dit materiaal wat hierin zit, dat werden eigenlijk vroeger lijnen die bij sigaren in het wasken werd minimaal 50 van wieren in het wasken. En dan kwam het voor dat dit soort plaatsjes erin hier is. Een soort cadeautje. Het was eigenlijk een soort cadeautje. En ja, als je dan zegt hoeveel mooie plaatsjes dat het zijn, dan kan ik me voorstellen dat ze dat wel mooi vonden. Heb je zelf ooit smookt? Ik heb zelf wel smoked, ja. Ik had... Ik sigaartjes? Nee, net sigaartjes. Ik vond de geur van de sigaar wel altijd lekker, maar ik had zelf nooit het initiatief genomen om te roken met sigaar. Nee. Dus gewoon deze. Mijn kameraad, hè? Ja, hè? Ja, de vrouw is aan het werk dan. En ik ben wat minder aan het werk, dus... Je bent wat minder aan het werk? Ik ben wat minder aan het werk. Ja, ik werk je nou nog van 50% en de andere 50% dan ben ik hier in huis. Dat ik 50% minder werkje had te krijgen, maar de reuma die ik kregen had. En omdat ik nou alleen nog zeg naar de dingen die ik wel doen kan, ja, dan is dat ook wel weer een iets in het leven. En de dingen die daar ook beheren, dat is het verzamelen van bepaalde dingen. En dan ga ik iets, werk me even in waar we allemaal ook kan. Oké, dus het is wel belangrijk. Het is voor mij wel heel belangrijk, ja. Ja, ja.